Het is gewoon prachtig. En de natuur een beginnen is met mij meteen. Als de dauw naar goede land heen. Nou, en dan weer het ijsziekje en dan vind je wel eens wat. Mijn kennis van mij, daar kan ik altijd veel mee in. Nou ja, en dan komt het op het moment dat vis zelf ik daar in. En ja, dan is het hek van de daan, hè. Hier is ook echt een heel in uit. Ja. Het is 1 maand, zeg maar, of eigenlijk 3 weken nou maar dat quotum erbij. Maar dan is het gewoon mijn vriendin die zeg ik even dan op zitten en dan is het echt even te ziekje. Dan leert hem geen voortvanken. Ja, bij mij wel. En ook voor jou een keer de eerste van de wachthond. Van een wacht? Ja, van de vogelwacht. Serieus om Steensgeer. En nou ja, die titel maak ik verdedigen. Maar ja, het zou mooi zijn om het eerste ei te vinden van Friesland. Nou, daar heb ik dus nou heel druk mee in de war. Ja, het mag een keer lukken, maar ja, er is een volle meesting. Men is van 4400 ijsziekers. Dus ja, het is 44 nieuwe op in. Dat is het zelfwinst. Dus, maar ja, het is wel te hopen. Ja. Het is wel elke keer dat het dichtbij zit. Of du hast de eerste van de gemeente. Wat is dan gewoon steeds zien om te hikken. Ja, en nog een keer de terugslag. Ik denk dit hier maar eens even wat beter erbij wijzen. Dit is het resultaat. Dus, alle nestjes en ik word maar nog geen eieren. Mooi. Nou is het gebeurd. Oké. Nee, je bent bij mij op een heersalder en ja, je hebt hier ben wel cool zitten en op discuswerp. Beneden train ik natuurlijk zelf altijd en hier doen we eigenlijk niks. En toen heb ik het dan maar een beetje zuiddokteren dat die ben. Want winters op atletiekbaan is eigenlijk geen dwaan. Maar dat is samen net kleren natuurlijk. Ik moest, nou ja, ik ga niet beginnen. Ik heb weer schade en skande. Ik heb pigotten in de zolder, heeft wel plafond, heeft wel jongen, dan komt die cool. Dus in het begin weer net zo eenvoudig om een beetje veilig en dat je heel blur. Dus ik ga er net dan al hier ophangen en uitdokteren en nou heb ik het de laatste tijd heb ik eigenlijk geen keren meer. Nou ja, het heer dempt geweldig nou en ik heb wat andere kerstjes. En zak het mooi bij heersalder en nee, hier heb ik zelf elkaar aardig hoor. Goed. Kijk. Kijk eens, ga daar staan. Jij doet dit. En die voet, die moet dus. Ja, ja? Oké. Ja, ik weet het. Je weet het, moet je ook doen. Hoe is het met hem? Zit hij hem een beetje op of hoe ligt het dat? Ja? Dan duurt het wel erg lang. Hij is best wel streng voor je, hè? Net ik.
Ja, moet dat ik? Nou, die grappen maken de hersenen niks zo soms. Ik ben 34, mijn dochter Bea, die hier aanlegt voor discuswerpen. Net hier in de omgeving komt haar helpen. Nou, toen heb ik bijleshand in Duitsland, 2 winters lang. Elk weekend met het autootje naar Mainz. En een Oost-Duitser heeft me geholpen. Nou, en van het ene is de oren komen. En op een gegeven moment ben ik dan bondscoach. Dus dat zijn ontwikkelingen die staan gebeuren. En de dochter bij Nederlands kampioen 3 keer, dus dat weer wel aardig. Zo is begonnen. En dat is 40 shilling? Dat is 40 shilling, ja. Ja, loop is wel een beetje uniek. Ik ben zelf, het er mij vroeger het kogelstoten leerd. En nou dat er meer bij waren en over bij van de hele club, nee, dat vind ik wel heel bijzonder. En Sander en hij is Nassa. Stemelo vriend? Nee. Hallo vriend? Ja. Hier? En dan net daarheen, hè? Omheen. Ja? Bijna, Wout, bijna. Zo zoekt hij weg. Ja. Een hele fanatieke man. Ja? Ja, hij is heel fanatiek. Elke training weer. Actiever naar achter gaan. Ja, dat is, hij is het, ja. Maar hem dat ik graag dan? Ja, dat Of dat heeft leidt nou tot nog goede zoiets van, prestaties. maar even... Ja, soms dan heb ik wel wat mijn nog te voorzien zeuren. Maar meestal ben ik een goede tip, hè? Ja, meestal. Maar soms dan krijg ik het even te volle. Maar dat weet er zelf ook wel. Hij shot een hele plotter van me. Ja, hij shit alles, ja. Hij leidt oorlog op. Alle fijne dingetjes, soms dan zit ik zo'n stukje te leeg zo of te heeg. Zo'n stukje. Dat zit hij zelf, dus dat is geweldig. Dat is net hoe droog, hè? Dus je hebt Wout vroeger geleerd en nu leer je het zien band, dus. Ja, dat is wel merkwaardig. Ja. Maar het zit in de genen, dus dat is iets wat natuurlijk wel wat mijn naam is. En de sterkte, hè? De techniek, dat wist net altijd. Dat moet allemaal gebeuren. En op techniek moest natuurlijk erg secuur wezen, want anders dan leren ze dingen die ze net leren moeten. Ja, ze zijn beide een Nederlands kampioen koel zitten. Jong en Famke. En tegen begint ook wel wat. Ja, dat maakt het best wel een grutskap, nou. En ik teken zelf nog Nederlands kampioen discus. Ik dacht, ja, dat ben ik wel heel grutskap. Ja, en dan is het toch al heel leuk, want iedereen weet het wel. Als hij een eigen band traint, wat ik wou, wat zo stoom en dit, dat is lastiger. Ja, dan, dus ik vind het wel heel mooi het lukt dat al voor jongens gewoon op hem noemen met. Want die eigen band trainen, heel wat ouders, die weten wel hoe dat werkt. Ja, dat is geen goed idee. Nee, dan krijg je een sterkere familieman aan, laat ik het zo zeggen. Maar dan ben je dus Nederlands kampioen. Hier dat slagen zoenen lukt? Nee, zeker net. Hij heeft me alle technieken geleerd van het koers zitten. Hij heeft me heel goed geholpen. Zonder hem hier het nooit lukt. Zeker weten net. En sport is natuurlijk een kwestie van genieten, het mooi vinden, want zanggezicht brengt geen prestaties. Nou, en dat is mijn basis. Willen. Ja. En dat die is mislukt, jammer. Het is net oors. Het is mijn speeltje, hè? Ja. Ja.